Volgende week zijn er verkiezingen voor het Europees Parlement. En ik hoor je denken, wat heb ik daar nou in hemelsnaam mee te maken? Nou, ik zal je vertellen, Europa heeft met zijn wetten en regels heel veel invloed op de Rotterdamse haven. En laat dit nou net een plek zijn waar heel veel Rijnmonders werken. De Rotterdamse haven staat voor een gigantische opgave. In 2030 moet de CO2-uitstoot met 49% zijn gedaald. En dat in een haven die voor de helft draait op fossiele energie. Wij moeten eigenlijk de complete winkel gaan verbouwen, terwijl de winkel ook nog open is en door moet draaien. Dat is best een uitdaging. Op dit moment zijn alle landen in Europa bezig om het Klimaatakkoord van Parijs te vertalen naar concrete maatregelen. Maar het gevaar is dat het ene land harder loopt dan het andere. Zeker daar waar er Europese concurrentie is en ook binnen de haven, moet het gewoon zo eerlijk mogelijk. De Rotterdamse haven is minder aantrekkelijk voor bedrijven als de eisen hier strenger zijn dan bijvoorbeeld in Antwerpen. En dat is een serieuze bedreiging. Dat is natuurlijk wel een zorg dat bedrijven, als ze daardoor geraakt worden en de concurrentiepositie verslechtert, dat effect kan hebben. Ja, ik heb al begrepen dat er bedrijven zijn geweest die niet voor Rotterdam gekozen hebben. En dat is toch zonde, want de werkgelegenheid is hier heel belangrijk. Hoe houden we nou de lijn in het midden dat we én vernieuwen en tegelijkertijd nog steeds beseffen dat we moeten concurreren met die omgeving? Want het klimaat schiet er niets meer op als bedrijven 80 kilometer ten zuiden zich vestigen. Want die CO2-molecuul die kent echt geen grens. De vraag is wat de Europese Unie hieraan kan doen. DeltaLinks, de belangenbehartiger van bedrijven in de Rotterdamse haven, wil dat de EU oneerlijke concurrentie voorkomt. Zoals wij een uniform landbouwbeleid hebben, zou ik ook heel graag een uniformer energiebeleid willen hebben. Dat bijvoorbeeld het opslaan van vloeistoffen in tanks op eenzelfde manier benaderd wordt in Antwerpen, in het Verenigd Koninkrijk, in Rotterdam, in de Duitse havens. Dat gewoon eerlijk is.